Sorry sa komunal. Salame, so welcome to our podcast and welcome to our very first video. Kaya dapat menurut kini, kas kain kunrat, and wapin keluar dari di jalan sama sa kanit. And yeah, I just want to tarat sasas. Oh, bakman. Sorry. Kalem tubuh alus. Oh ya, aku. Rest in peace, Libo. Rest in peace, Libo. Kayak tadi suka sih. Yeah, I wanted to introduce Ya. sa family. As we call it. Salutas. Jangan. Kayak evaluate sih ini. Di podcast was bijna te sapeten man sini like voor zoals beriskulo kratwaf Ay, kasi... mensen vragen me kan je la Cleo willen kijk die hele work vragen me nee maar wanneer ga ik een podcast begaan zien lees lekker eens een hele leuke podcast wees nou wees ik lang zo nee maar ja het was hier rand nog een beetje laag zien je staan like om alles te doen kijk die mensen moeten kijken hoe kijk die is een groot die live wat is ja is klomp levens pijn dus Die was nogal baie mense. ja zo die dinges ook nee hulle verstaan nie hoeveel werk gaan in dit in sien ja en hoeveel geld ook gaan sien so dit is obviously mos nou baie werk en so maar dat ons is nou hier en ons is ervierend man ek is bly vir dit nou die studio sien hoe gaan ons dat was wil je nog iets zeggen? Voor ik je official intro doen, wil je nog iets zeggen? Away mensen, ja. Zij me zo, ja. Fuck me right. Maar ja, anyway, join onze broadcast man, like en subscribe. Ja, show love voor die fame man, single en wat. Away. Fuck me right mensen, fuck me right. Die official intro. Dus Kain Koenraad, Salois is ook Konel, Steven Keteldas, en ons is unfiltered. Salut. Conversations that matter, connections that last. Come up. Fuck me right. So kijk, Owens, Evel di lang muna benga bakan man. Stay. Evel mas stay. Kijk, dank jullie. Iemand ne wat gezielt verdient natuurlijk een kans. Sas nog nooit. Nee, kijk. Baat sorry kasi. Mike. Sorry kasi. En ik was dan naïef. Ik zie die bewijzen en alles, nee, maar alleen van, ik kon niet zelf geloven, man. Ik heb ook ervaring. Als kom ik zeggen, oh, ik moet niet zitten. Oké, los het zo uit. Kijk, weet je wat ik nee, als je me vraagt aan ziet, nee. Ik denk ja, het zo'n is Ellie. Ik denk of hou me waarom. Kijk, praat van. Zeg, ik gebruik zelf weer een. Nee, bro, imagine. Ja. Kijk, ik wil niet daar nu binnen. Maar daar zie ik een auto. Kijk, je weet het. Op blok zeggen we die ouders. Ik kan het bij je zoeken. Nee, man. Kan je gaan is te doen zien. Kan die. Is die Uber in buiten? Is die Uber in iemand zorpen? Ja. Besta je, bro. Besta je niet goed. Kijk, Owens. Yan lang na. My bro. Yo, Owens is dangerous. Owens nee, yan lang no, from mensen. Ay, bro. I don't experience. Het is wel experience. Cheat no me, bro. Ja. Eerste liefde verstaan, jongens. Ik wil het niet geloven, maar het heeft gevierd verstaan. Ja, maar dan is alles een plan van jij wil het niet geloven. Maar ja, wanneer zo'n mensen cheat, ik tolereer het niet, bro. Dan kan je zo cheat. Zoals ze nu zien, anders soms Nee, strijd. Dat is voorbij mee, bro. Dat is voorbij. Nee, ik geloof Ik zal nog een try uitvinden, bro. Ik doe nog dom was. Nee, bro, ik zal zeggen, is voorbij. Strijd. May dangas ook zo kijk as may dangas ne as Jay always legend of dangas ne kung sa dangas niya ana person sa feelings so as Jay die gadget ne like sa ano siya die gadget maar praat soos as Jay die doel het ne om te cheat ne so dat betekent dat Jay dink ja my gevoelens en Ja, verstaan Jay gaan Zo nooit dit gedoen as hy regtig lief was so nie sien Jay gaan agter die lief nie agter die lekker tand sien Like it is een ander man. exactly Ja, sy wil raak gesien wees, sien jy? Wil raak gesien wees deur ander. ja Plaas van jy sien haar klaar wat kijk as hy voel ne so attention is waar genoeg as hy nie nog na ander man toe gaan Verstaan jy my, bro?
So, En die is daar zijn vrouw met zijn voel niet iemand is genoeg. Zo. ja, kijk, en die mensen op Facebook is zo toxic nu, bro. Dan zien ze nou van, mensen wat er brood elke kant geboten worden. Ik ken niemand dat werkt niet. Mijn ding is het niet. Als je redelijk lief als vrij persoon en zo is het ook wel dat zie je dit, man. Stel je dit. Oh, is het over haar? Is het wel die route is van de Nee, ik had nog geen. Als we hartaanvallen voor de ene. Het is ja. Zuster Aya. Yo, bro. Bro. Van wie ik kon man niet nou je laat hem zo voor doen. Is jij weer zo? Dat is hier gemaakt van. Ik weet niet veel liefde gewoon niet meer. Kijk, ik heb iets, als je maar ermee voor wil gaan zien, ik heb nog een probleem met dat. Maar obviously, aan de andere kant ook, like, hoe voelen ze, als het nodig om die andere persoon zijn vorm te gaan, man. Staan je? Like, als ze elkaar vertrouwen, man, dan. Wat is het doel? Maar kijk, aan de andere kant ook, dan kan Joseph daarin. Joseph daarin, bro. Ja. Het zie ik aan waar mensen goed hebben, bro. Verstaan ze? Ik zeg kijk nou, dat episode van hij man, avond aan de bro, hij dit waar hij man eerst op die voeren gaan. En hij geeft voor me nog hij bro zien, hij moet je zo voor. Avond hij bro eerst dit, dat is zeker dan. Nou verstaan je bro, ik heb die rivoen zal gaan. Vanochtend, bro, ik ken het niet geloven, vanochtend te kijken een video, ik heb dit video gezien. Nou was die branden in die meisjes zien. Wat nou, hallo. Alas het nog niet park, die park is zo. We zijn bij zo'n studio, man. Nou praten we zien van wat. Nou, die meisje, is een mooi meisje, man. Het is decent, zie je. Die verhaal ik zoals onana, man. Zie je? Nou, is het wel zo. Dat meer United. Ja, dat is een point, zo. Maar kijk, nou, zat lang nog niet park in de praten, zo zien. Dus we ook geen vrouwen zo vertellen. Let's play a quick game. Zie je? Quick game, Swiss phones, zie je? 60 seconds. 60 seconds. Nou kijk hier, die brane. Hij zei, hoi man. Hij wil eigenlijk geen man, die van geen zin. Die meisje, van niet ter zakje, geen zin. Hij is nog een beetje skirkraag, man, zien je. De brade, kijk, rij goed, wat gebeurt, niks. Hij ne, ala kijk jullie serieus van, hij gaat niks aan zien. Ala gaan die er zijn van. Brother, ik zie het. Man, zou ze lezen boodschappen zien ze? Nee. Worry me bro, worry. Search I love you. Ja, I love you. Wat? Man, zeg. Pregnancy, wat was je? Brother, dan gaan we mensen dan op. Zo WhatsApp op zien ze. Wij mensen goed te. Oh, I want some dick. Yo. You make me want to give dick. Hey, brother. Ano man me bro. Kaya. Ay may sine. Si siya squat me bro. Is afra ay. Ze kennen die gewoon niet man. Zien die bro is kief man. Yo. Guys, die bak is kief. Ik het al gevangen. Wat heb je gezegd man? Die bak is kief. Kijk verder. Daarover zou ze die verrassing. Nee. Maar brother, you are gay. Say no, I'm bisexual. Ik zeg, hey. Los die. Oh, ik vat al druk. Zeg je nou, aan die video zien ze. Hij suggest dat er iets om zien ze. Kati. Joseph denk, als dat laten we die beetje. Kati, die bro, wil met Joseph ook zien ze. Kijk, joh, is dat een gelach, bro. Je hebt al der zo weer van anoniem. Dan zeg ik in bro. Bro. Hij loopt in die commandant school. Playing locatie. Oh, ik weet van wie praat je. In die pielen. Nee, Wanneer was hij tegen Anki was hij zaterdag? Kwam ze Anki. Later is ook kom. Was een beetje Anki gebroken zijn. Die bro vrouw met die wist ook heel van, ik moest je met de CZ, ik moest nog uit erover van nee. Ik ook uit de meer. Nou, die bro is hier direct in mijn geestkampen, wat nog veel zit. Kijk je. Je hebt die problemen, kan je mensen maar weer schrijven weg van mij. Kijk je. Alsjeblieft man. Ik had ook iets regarding aan je topic man. Kijk je, ik mind die gay mensen, like,
bijvoorbeeld een blok, bijvoorbeeld een blok. Kaya buti sa mo ni smart ka man. Bijvoorbeeld een blok niet. Ik kan niet mijn like hoe rond een bij dat is stem wat is. Ik heb dus aardig zien, maar ik aardig ik daar is naam bro. Ik waar niet hier moet als hij ik kan drank rond met die rond. Was kan praat alles in niet. Ben niet ai moet praten zien. Maar nou zoals praat zoals ja, die praat zien. Maar mijn broer die moment wanneer ze beginnen vatten nee bro. Foe brother. Kijk ze gaan vliegen. Ze gaan vliegen. Kijk, shout out to mijn juf Naldo. Hij man net om of één keer Niet zo mooi. sorry no gay bro geslaan omdat hij om een friend request gestuurd. Nou ons is nou nu nog zo zijn, nu single mensen. Zo ver weg van ons gewoon nu. Nee man, is je ja ver gaan maar. As maar net van moenie boundaries oversteppen man. Verstaan? Ik zeg weer maar zo. Maar het is regel wat is. Ja, dit is een naast aan elkaar. Dus je moet toch net toch niet wees. En dan dat je nog je moet zeker van pas. Ja. Maar verder wat? Ja mensen, mi ano niya po bago. Ay man is ook nog bekend. Ay ono ni zo bij van vooral nog bij blokken, we niet van gay mensen niet. Nee, als je dronk raakt. Ik voel dat gay mensen is maar je problemen man. Verstaan je? Ik is maar kijk nu zoals wat Trump gedaan heeft. Ja. Ay man. Waar het Trump gedaan? Trump heeft dus juist net twee genders van Amerika. Ja. Zo, man gaan alle andere mensen. Ik voel ook man. Kijk, obviously ne, zij kan het mensen wees, willen wel wees. Verstaan je? Ik het mee bro, ik is vrede met Asexual, bisexual, G-sexual, Z-sexual. C-sexual. Ja, ik is vrede met E-mails en zo voor wat dan niet is ook recht. ja, ik is yo. Ons is hij in Bistran. Mannen. Nee, kas nou niet zo niet. Kijk, ons is aan Bistran niet. Nou, ik kan hem zeggen, ik denk iedereen ook bij jou. Ons blog onze Bistran, ons kit pool met bro. Kijk, ja mannen. Nou is kita spool masih. Ja, dat lachen lachen. Nou is kita spool sih di bala. Nou kan je weet op hoe dat skit je moet voorwoord bak. Zien die? Yan ding zien die. Ja, hier of iets gezien. Pana. Dia maar wacht. Echt loos. Ja, die is regarding bij. Die is ik is weer aan pool te skit. Zien die nou is kita ons nog kijk nou ik is op aangebouwd zien die. As reg. Ik nog vir die bossing maar. As amper soos die voetbal in die middel van die tafel man sien. Ik bak oor my bro. Ja man, ik hoor die achter my. Oei, ja, dat is sexy. Oei. My bro. Ja, die klein. My bro, kijk, en eerst van alles is ne. Ik draai om my bro. Yo. Ouwens, ik praat van Caesar. Planet of the Apes, my bro. Ik draai om my bro. Mana, ik ken het niet geloven niet man. Zien jij? Kijk, ik schiet nog lekker pool. Kijk, zit niet hele aankomst spoil me rijden. Bro, kijk, ik is highway man. Nee man, kijk, als mij nou net uit, dan zien jij het nog niet in de lesje zo niet, maar ik voor mij maar nog conflict zien ze. Ik wil nog niet klappen in die lucht iets. Maar het leek klaar, een paar mensen klaar, ready bijna zien die. Ik hou met mijn baan, bro. Maar ja, overigens, ik heb ook iets om te praten, man. Zoals, kijk, obviously, het is nog regarding no ziektes en wat zien je. Obviously regarding ziektes, ik zie een paar mensen raken ziek die dat allemaal gewoon. Ik heb het niet eens gezien, allemaal geluid nu nieuwe COVID-19. Ja, was nog lang steeds. Ja, dat is wel een hele rekje nog wat. Nou, mensen gaan zo door. Maskers moeten gedragen worden. Het gaat nog basically. Ik denk die maskers maken ook moest doen. Zie wanneer ze moest uit asem terug. Ik had het theorie over regarding COVID-19. Oké, ne? Zo, COVID-19, ne? Ons allemaal weet nog dat het moest nou. Ik denk, ja, het originaat in China, zien ze. Nee, in China, ja. En kijk je waar voor je voor het leven dat is niet. Mijn punt is, ik denk ne, de reden ne, hoe komt COVID-19 een verb was ne? Ik denk dat was een verb. Ik denk dat was een vleermuis wat nou kom. Hij is dus naast een stoere man zien. Vleermuis dat nou een ziekte gehad of iets. Echt wel, dat was een verb in de leer. Die reden komt het zo zijn
ik denk dat was om world population te verminderen, man. Oh ja. Staan Ja, ze? ik denk Was China's ik denk population was maar te veel. Ja, zie je, en kijk je met de global warming en alles dat ook nog aan kan zien. En net na, bro, er is niet achter komen, is net na komen, waar die weer factor op generaal. Bro, I'm telling you that. Kijk je, so basically, this is my theory. Ik ga research gaan doen, ik is een research guru, owens. So, basically, wat gebeurt het niet? Ik denk niet, het was om ons nou die world population kleiner te maken. Zo wat men dat gekomen is. Waar was het dan ongeveer? In China. Wie die grootste world population? USA. China. Volgens mij, China, bro, oké, ja, zij is zo reëel, maar ik denk China. En in China nee, het loopt me zeer heel gaat, zien ze, en ze maken het werken daar zitten, zien ze. Ja. Ze maken het werken, ik word werken, als de voor ik kan doen het gemaakt, zien ze. Straks, ze maken het werken daar zitten. Zo, mensen dat die beginnen kop te vatten, man, hij wil zien. Nou, slaan hulle 3, want niemand kan doen, zeker op zo wat te zien, ze. Ik denk als net bij die registratie van die kinders, dan doen we nog zoeken die birth certificate en eigenlijk goed te zien. Zo te zien die mensen nou en die goed te zien. Zie je hallo, COVID bababab. Dan gaan we India te zien zien. Tweede grootste India. Zien ze, die hebben allerlei klomp. Corona hè, alle ha. Dan gaan ze India toe. Dan gaan India toe en dan voor de hele wereld nee. Het laat gezien, je moet betalen voor een week zien. Nee, te weer hoe duur was het die. Dan gaan klomp geld zien. En dan komt bij India. Vraag een vaccin, je gaat voor de vaccin. Nee, ja, ver geloof hij dan maar. Nee, jongens, ik is dan maar van ik zie het. Hij laat ze niet zo dat. Nou, dat dan jullie. we gaan er allemaal zo India toe zien. En dan komt bij India alles even allemaal. Nee, ik zeg vaccine, COVID-19 vaccine. En dan, als je kijk, oké, kom ik zeggen zo. Je bent ons nee, heb je gezien? Allemaal was fijn voor die vaccine. Ja. Toen COVID was allemaal nog recht. Toen we die vaccine beginnen vat, gaan klomp mensen om hospitaal toe. Allemaal gaan doorzien. Dus na room, en mensen in hospitaal te komen. Ja, eerder dacht ik als zij hospitaal toe was dan. Mijn Ja, kans dan was... maar net die government goed is het chess game vooral. Ja. Dat was het chess pieces. Ja, als... die mensen, puppets met bro. System. Ja. Kijk je, nou, we gaan India toe zien. Kom maar bij India. We vragen die hele wereld geld zien ze. Kom bij India. Nee, is van niet. Vaccine. Ik kan me zo zeggen, dan hoe komt. Kom maar bij India. Nou, India's population is groot nu bro. Ik praat van, is massive. Hoe weet ik is op TikTok ook naar India. Als je straat, de rechte straat waar je kan lopen. Ja, en het is net vending machine. Ja, mensen langs de pas salities en wat nou komen we ons nog bij India zien. Ze even allemaal bij India nee. Maar ze alleen die dan geen hè. Dat is van niet zien ze. Ze lekker nog vat. Als op zelf zien ze. Die Indiërs denken ons nog nee man. Obviously. Mensen, en ook coronavirus klaar van je me zei te zien. Nee, coronavirus als zie. Als ik nou maar nog vat zien. Pas recht. La vat door die dingen zien. Mijn broek zal heel goed in deze population. Ik schat bij een vierde. Verlaagd mijn bro. Nee, die rijdt. Hij is hoeveel? Ik ken nog niet precies de eerste maand gekiezen niet, maar ik was miljoen mee bro. is diep in. Dat is nog mijn theorie, owens, wat ik nog denk van die hele zaak niet. Maar ja, je weet me bro, als je nou COVID 2 moet komen, het is precies hetzelfde hier. Het is precies hetzelfde. Maar ik geloof dat je nog een flyer mee ziet, bro, waar komt die flyer met die banana, die varken en die bananen. Ja, staan ze. Hij is een groot kava bij me bro. En ik versta niet hoe in... En kon hem zien dat dit gebeuren. En alles is zo 2019 out of silence zien ze. Ik ben ooit koffie met bro. Wat zal ik zeggen during die pandemic? Nee, het was amper. Je mag bad zaken. Vraag je wijze me bad away. Ik wijs hem nog away. Die koelen in toe kan komen. Maar ze hebben dat maar permit. Ze permit. Hey just. Ik zeg ja, oor aan gaan hebben dit op voor. Ik kijk voor zo'n dag. Ik zeg how zijn ze? Ik ga me niet keren die nee bro kijk ja. Laat die bij je boel patrollen zien ze. Maar let net once in a while komen die op zien ze. Kijk je nou aan, nou wat ze namelijk nou zeg gaan we nog van dat zien ze. Ja, dat was als leeg in de straat bro kijk eens nog. Slapper zien ze, klaar bro zien ze.
Ik weet dat ik nog ook gaat zien, dat ik mijn user klaargemaakt. Die was hij was lum zijn user voor die phone sturen. Was het Nee, niet? ik ga het doen niet. Dat is user voor die phone Krijg sturen. me, bro. Nee, dat was van mij gegeven. Was het niet getraind? Je hebt Ik het heb van mij getraind. gegeven. Van zo, ja, jaren waren dan soms. Kasi ik heb wiskunde, bio en alles niet in de Ja, handen. maar je was van 3. Je was een van die slamperen. Wiskunde, bio. Zie die euro, zo, dit hebben we ook daar. Even om. Maar je weet echt niks te doen. Nee, kijk, anyways, nou, nee. Nou, Ja. we zitten van die kamer zien. Ik was nog niet werken, en dat is niet. Dat is eigenlijk check toe. Nee, maar de mensen maken nog wel voor een bigga man zien. Nou, hé. Heel big en different. Ja, mensen maken het voor een bigga man zien. Maar ik zeg je nou, kijk eens nog een beetje. Nee, slippers aan zien. Top aan. Het is met 3 rand die deur zien. Kom maar, die winkel. Die winkel zit nog aan die kant. Hij zien, ja, hij aan die kant. Ja, ouwens, kijk. Nou, is een helft van die straat, hij zien. Waar hadden? Kijk, ik zal even hoe lig je mee, bro. Ik loop winkel te zien, ik kom uit die winkel. Kijk, hij was bij ons kon op houden en hij wat te zien. Niemand is buiten niet meer, bro. Kijk, ik zal hier in die straat. Weet je, kijk, die winners vandaag maar zien. Ik loop aan die dier mee, bro. Pap. Zien ze? Was nog. Die tralies is open, maar die dieren was nog. Klop aan die dier. Pap. Hé, zo'n kom maken op jong zien ze. Ik zeg, tweede klop. Pap. Maar maak op, ja. Je praat lang in. Ja, ik hoor je onder in die pad. Brother. Kijk je me haar, klop me bro. Ik zeg van mijn bro, 3 biga. Nou. En mag ik zeg van zo'n aan. Maar mijn haar kop me bro. Biga. Kijk je, net aan wat er iets als weg hier zien. Hier kom hij weer. Brother, kijk je. Ik spa die op me bro. Kijk je toch. Ja, ik heb lang klaar in mijn leven zo gaan kloppen. Als je aanvangt, Je mag kijken, jongens. Die slechtste wat je kan hardlopen. Hij dit een COVID is met een zak bier zo. Een kusbier en een zak op de rug. Wie wat doen? Joh, wie wat het doen? Een COVID nee. Hey, Owens, ernstig mee in zit. Bij je betaal voor alcohol en sigaretten en €500 voor een bottel. Een rasje bij €500. Ja. Ik heb een trein zo 700 en iets betaald. Zeg maar 700 naar 800 toe voor een kus in een bottel bij Ja, maar zou ik dan niet bieden? Nee, dit moet ik dan. Ja, nee, het weet een klasse komen. niet bij. Reza heb ik niet bijgekomen. Ik kan niet poweren en wat. Ook met dat. Ja, Hij zie ik zo 7 clippen met bro. Joh. nee, maar als je dieren gekomen bro, het wat er maar zo plek als het reten wat. Eerst een drankje sturen. Ja. Yo, mendem, ik had ja. Oké, ja, zeg eens. Oké, breekjes te gaan. Oké, ja, kijk je, ons. Hier, ik heb die straat bij hotel. Ja, guys, ga ik slag. Oké, ik heb twee, ik ga altijd Ik heb iets van vertellen. één. Ja, kijk je. Ons bij, ons Ik wil niet lachen, man. Nee, maar, wacht man. Kijk je, ons is bij. Ja, je weet ne. Ik kan teilen nalale, kan sam sena tot bij Island nala says. Oh, ik weet het Island says zijn maar. Als lekker klomp mensen samen zien. Nou, er moest nog blog vibes en wat zien die en dat is lekker man. En weer was nog. Ik denk die zaterdag, of was eerder dan een zaterdag, maar zien die. Nou gaan we nog aan het, of was na rugby zien die. Nou gaan we nog af. Is omtrent zo 6 down ze kan, 5 down zien. Dus lekker, het raakt donker man. We gaan af zien die. Ja, mannen. Dus kom maar zien die. Nou krijg ons voor Eren en Zorala zien die. Nou, die mannen is met die bakje en wat zien die. Nou, krijg ons nou. Nou, zelf was nog nee, ons gaan civilista toe zien die. Gewoon Eren zijn tanden gaan erop en voeten zien die. Heel, mannen. Nou, mind you ne, je is Zorala aan die bakje zien die. Kijk je, ik waar het niet man. Kijk je, is Zorala, is vet koekjes. Het is gezond. Ja, het is zo, die drank. Ik sta erbij. Ja, ik sta erbij. Nee, maar ik was zo honger, man. Ik was bezig, man. Ik moet klaar bij die joints zien. We gaan zien wie staat, ons komen zien wie staat zien. Ons schrijven wakala, zien ons erop die mensen staan, ons schrijven wakala. Wat is het even aan wie staat zijn naam? Scrump waarom? Zo, ja. Is amper zoals die kombi. Is het China niet of wat? Ego. Ik weet niet, maar is amper zoals die kombi. Lama. Ik weet niet, mijn bro. Ik denk het is Pep. Ik denk het was vol Lama. Ik kreeg nog buiten ook nog binnen. Roberto Jancis. Ik kreeg hem ook nog binnen zien die. Hij een zakje, ook het kreeg me. Man, lekker. Nog een drankje. Dat is zo bij me. Ik is sober. Oké, ik wil even alleen mensen zeggen, ik drank. Ik kan geen drankje. Kijk, nou, ons komen ze maar niet. Als je recht.
Nou gaan er is nog wel van zijn staaf zien. Hier terug iets te zien. Nou zal ons daar roken pijpje wat zien. Nou zei die jongens nee, want als we voorhand tomaat zien. Ik kan er ook in Thailand, in Zorra, in Ries, in Iran zien. Als maat voorhand te zien. Nou op je pad voorhand te zien. Ons komen nog niet bij. Zijn persoon zien. Zijn persoon ik kan niet doen wat area was het man was nog wel een area wat dan was zien. Maar ik kom Reason hè, man, ik ga maar join toe gaan zien ja wat. Kom drop om die join per kry net 'n jacket die by sien. Pak vooraan toe. Ja, dan ben je ons kom op vooraan. Ja. Mas kwele me bro. Kay as voor sien. Nou, ek is nie raai man. Ek is renowned vir blackouts man sien maar. Ek wil net sou man sien. Ons sê ek was getoer hy aan God se waar. Nou, die ons moet buite ek maak 'n pyp sien van ons sien. Ja, ja. Ons rook wat. As reg. Ons gaan nou gaan ons insien. Ons gaan scout na daar binne ek en Zora sien ons kom uit maar. Koop 2 kaste sien en 'n paar bottels sien. Ons raak buite rook op. Ek sê dan sien abri jy wil sien. Abri meer sien. Sê dan meer sien. Thailand en Robben sal lank nou sien dit. Ek sê trek. Ja man, ek sê vir lig jong. Ek voel klaar. Ek het nog nie gedrink nie. Sien dit. Ek voel net hy man. Sê abri. Hy voor die daar begin raak sien dit. Ja, die was lag bro, ek sê ernstig. Ek voel hy kom op maar hy is nog basic. Hy is nog basic. Ja, ek Sy fight om klub maar ek roep en sal ek weer sien. Maar dan nee, kan ek drink nie. Ek het 'n glas bier. Nog 'n ene. Ek's fightings ouens. Sien jy? Ja, dan maak ek nog 'n pyp sien. Nou trek ek aan die pyp. Ek is reg mee, trek ek aan die pyp sien. Ek kom van die sies van my nek en sy trek sien jy. Ja, ouens. Ja, is altyd so mense. My bro. Jo. Ja, hy sien trek sien jy. Ek voel klaar. Nee man. Was amper nog nie pyp sien. Dan gaan sy daar by jou wil sien my bro. Kan jy praat van sien jy oei. Het begin warm te raak al was dat sien. Sy sweat man sien en wat. Ek sê toe nee, trek my jacket uit sien. Ek gaan nog hy. Sien, en toen zei hij daar, ik dacht nee, rugby. Hij weet, ik kan zien, kan je kyk, hij piek gevaarlijk die boel. Toen hij wat reed met die staan gaan. Wat was hij dacht me bro? Hij gaat niet iedereen. Ja, toen hij piek zie dan het inzet. Nou nee. Stuk op bij jou wel zien wat. Ik trek mijn jacket uit me bro. Ik kan nog hij vader die wat was van mij. Hij orange en blauw is. Ik trek uit me bro. Kijk, ja, ik zit daar bij je wel. Ik zal even liggen. Ik zit, het raakt bonker voor me bro. Ik check. Oh fuck. Pap, achterop me bro, kijk, val op mijn rug me bro. Wat nou Robben? Kijk, Robben lacht me uit me bro. Robben is zo vijand iets, zei je. Kijk, hij lacht me uit me bro. Kijk, die Zorala bro, lacht zich kijk, ik is net kijk, weer ik is vol stof me bro. Kijk, asfalt. Maar hij is toch aan hij. Bro, het lijkt het nou 80 minuten op die complex spelen me bro. Zo gelijk ik is vaarlijk. Kijk, me bro, kijk, ik praat mee gezag. Kijk, ik praat er van, ik heb mijn handen gekap op iets, het was net achter toen me bro, kijk hier, wanneer hij lacht, ja, ik weet dat ze direct gaan lachen me bro, kijk, hij lacht me iets zien wat dat Zorala heeft van op bakje toe zien. Nou we gaan het bakje toe me bro, ik kom in die bakje. Ik zat net voor de rukjes niet. Het is fris na je me bro. Nee. Fris me bro. Hij zie. Fris na je. Hij zie. Ik zeg nou, kijk hier, wanneer hij lacht Nee, maar me bro. kijk. Ik zeg even die kinders, iets zo te gaan, want ik heb nou omgekapt nog, nee. Ik kom in die bakje, ik is fris me bro, ik is recht, ik is recht. Ik heb nog nooit gedronken. Nog nooit gedronken, niks meer bro, ik is recht. Ik zeg even nee man. Nou zeg je man, nee, anders gaan we nog iets te zien man. Ik zeg misschien wat hij nooit hier kan zien. Iets op gebeuren daar op die plek of iets zien. Maar weet je me hoe kan ik, hoe kan je die build-up tot bij dat nee was verstaanbaar zien maar hij was 3 glaasjes bier aan me bro. Pijp, kom maar hoe ga je zien, ik ga hoe, ik is naar me bro. Soep, zwart, pap, achteroor. Achteroor. Ik sta op. Hij ziet de plan met je. Ik kom in die bakje en zien ze. Ik heb er eet niks, ik kom in die bakje en. Ik leed het af, dat is zo 2 minuten zien ze. Ons Renese correct maar ik zeg, ik is fris mee, wat gaan dan? Gewoon nee man, omgekapt en wat. Ik denk, als je blik al krijgt. Het raakt zwart voor zijn zoek. Als je daar een flexie, zo zei je me bro. Het raakt zwart voor je boek. Zit er wakker in die bakje. Zeg, wat gaan daar nou aan, joh? Jongens, zei me nee, ik heb de blackout gezegd. Robben lacht me uit, Robben in Thailand en dat Ja, maar hij blackout is die ergste mee, bro. Ja, je voelt hoe slaan me brein af.
Ay, wait, may Sing, bro. sing, sing. Amper is like a switch wat lah. Sing ay. Ay, amat sa bola ka rin. You. Para advice di ma, Ay. sa ruka bola siya. Ah, wait. Sa ruka bola ka. Yo, ay, was era kay may bro. Masuk kena isu. Tapi di masuk join masuk kena isu. Tuloy ba ni masuk dito kan. Efra ka sugi water. Man ang buat Efra away buti sugi water. Ang saya tahu fatig water. Kuma timan santes laman no fatig san sugi water. Tahu fatig mani water terus. Tahu saya kain saya dibaitikan tuat. Ah, wait. Masih Except no. mans. Kay ginaw as live man kay nis nakaba naman sing. Wak latak kong fana bana. Latak kong fana bana sing wat. Yara may bro. Now as live man ek full mal club naman. Now kay na siyap sa phone. Ayusin mo kayo ek full mal club ni sing. Ik kom maar bij ons ik is nog toe hij wil zien. Nou, het is lama voor je bro. Voel zo ik sta niet. Tiene tronk. Zing jij niet tronk is sta niet. Ik zing jij ik is lama bro. Ik kan niet zien ik moet nog eens opgelopen worden. Dan kan hij schelen. Hij had zo weer in. Kan je leren kan je het nog zijn zing. Nou, ik zakkel je niet. Ako wat excited hard lang no halega beter sing man kom Die van geblaast. kas ik voel like een hard warm wat sweat sing no man kom kein vrouw is ook water wat kein brangi water Nee, tabeli bench. water sing kas ik fire beter ik fire Ano pa pa sila kijk ik denk niet right nou nooit ik fire Ik ken het wel weer. fire rijden bro sing jij nou als lijn van nou kein is weer in wat kas zie lang voel ik haar komen op me Laar klop in. laar klopt eigenlijk Zo van te nemen zo mooi. ik ga van kas Man ka buwak mo. hij was eerder rijden bro en hij was lijn van hij was een bola na lang tijd ik denk nog ik kan niet goed in Wat maakt je wat? Nee, mas last na bola na ito. hij was mijn laatste bola Eh, may geweest sulihan parang ubibet. Prabi kain mo bro pati may na kon niya si self opstaan ni mamos mo niya iso para Ja, kijk, Ay! oude water dan een waar Ay! ik ja, maar was hebben misschien zo goed om bro. Kijk, wat zei je was ik bij je dag? Ay, was iba yun. Kijk, nou ons soms is er rampa te zien ze. Kijk, nou may pala allemaal samen zien ze. awe Kijk, nou, ik ga niet staan. Uri gelap beli langs na, sing kijk dan smiley le. Nou, wala beli langs na zien ze. Als nou bij mijn uncle zei ze. Nou, we plannen ons nee, ons gaan nou first dan nog voor ons nog zo 2 bottles koop zien. Gaan ze terug gaan klaar dan gaan pak zien ze. Gaan ons oors kit zien ze. Daar die rampa te zien ze. Sang koop je goed dan bro. Skop oldback ne. En dan rasen bij hij de laatste die zijn rooi wat en zo te zien ze. Ang ito ka para sa kubayo lang sin. Sa pa kito sin. Ang slak. Parada. Kasklab. Hindi kasklab si. Basta kayo. Highway say. Tisi para me. Mas Fulong sopat sin. Parada kas kumabi rampa sin. Ubah ni minsan ta bray. Yay. Is alam malas sin. Is keras dila alam. Ni keras ne was ab me be antes ko ta sin. awe Ik kan eerst in spike en dat als je zo zien. Kan je doen allemaal als ik het met oorigelen. Nou braaien leven voor zien ze. awe Nou kijk je. Eerste. Alles kan ik met Miguel. Zing je Miguel? Miguel is ook aan zien ze. migo Nee, maar Miguel en itu nila zien ze. awe Ja, oh man zo za. Nou kan niet alles bewerkelijk precies aan doen zien. Maar ik ga aanpraten man. En ik ik dit gevoel ay memory loss ja, hij zei die achter. Sino daw bawat lang. Ja, was harder dan na yung bro. Nou, maak nou braille zien die. Jee. Ik heb gewoon rami over die vlees. ja Ik zei, hey, wat gaan nou met die man? Ik zei, nee, die man is klaar erom zien. Met pa kom. Pap, shot, ram. Kook, groot glas met bro, zo'n glas. awe Lekker. Ik zei, nee man, ik was groot man. Bam die glas. Sluk. Kwaai man.
Hey, kasaraan yung toilet. Hey, toilet Wat spannend. dan Je vindt er maar die achter, ze dan nog niet voor me. Zien die? Ik check, joh. Intern. Ik sta op z'n, ik ga ze nog aan abi bank, ik kan me nog rugby zien. En dan moet je nog niet krijgen bij te zien. Ik ga uit mee, bro. Ik zal even doen, ik zei me. Ik is klaar naar Moosen van de Oosten uit iets zien. Ik ja, kom. En dan Miguel is dronk zien. Ik kan zo half zien. Maar als ik een soort met wil ram. Zie je glas, half ram, half kook. Maar hij was dronken, maar die proom niet zien. Is klaar, Ja, Owens, ik zei even liggen Owens. Kijk, ik down hij ding mee, bro. Ja. Nee, ik weet niet waar het gebeurt, nee. Oh ja. Maar ik ga nog zeggen, nou, die is nou fast forward naar volgende ochtend te zien. Ik ben net die een keer zeggen, ik weer terugkomen naar die andere gedeelte. Mijn pa zegt me, Israël zegt me, nee, ik was zo dronken gisteravond. Ik maak een bottel op. Die bottel is klaar op. Ik bijt af, ik zeg, maak op, die ding is klaar. Ik kan het gewoon niet meer, bro. Kijk, ik kan het gewoon niet. Als hij video's sturen, dus alsjeblieft. Ja, als nee, wat ze sturen? Joh, ik net video's. Oké, kijk, ik ga met heel wat zijn video's in die video. Ik was zo leer. Kijk, nou, ik is dronken niet. Ik leef bij gras met bro. Ik is oud, man, zie niet. Ik voel ook net. Zie jij, weet is blackout. Ik krijg je wakker op een andere plek. Blackout, ik krijg wakker op een andere plek. De blackout zeggen. Ik zie aan je aan. Kijk, ik blackout en ik krijg wakker. Een jaar zien die, een jaar gooi ik op zien die. Ik zie het hier, pop. Ik schrik wakker in die kar om bro. Ik gooi in die kar op in die golfje. Ik gooi in die golfje. Kan je er nog uit? Kan je er nog uit? Waar? Hoor die? Ik gooi op zien die. In die kar wat dat. Dat is via blackout. Ze er wakker blijven, ze draaien in. Je ziet hem gooi mijn bed neer. Ik voel foul aan het maar zien die. Ik schrik wakker, ik volgende ochtend. Ja mama, ik hoor het langs je. Oh ja, bro. Kan je langs? Lekker warm. Kan je langs? Oh ja, bro. Kijk je. Yo, mijn bro. Hij weet. Zit die kracht om te lachen, man. Ik laat hem weer Ik voel like dit is hier, man. Oké, ik volgende ochtend. Ik was foul, hij weet, man. Ik heb nog daar gevoeld, maar ik was niet opgevoerd. Ik hoor het langs. Oh ja, bro. Ik zeg, oh ja, dat is dit. Hij heeft de nog gezien. Dus dan hij dacht wat ik kan zo gezien had, wat je dat zien. Nou, steek staan op zien. Ik ga bij banga binnen voor fris eten, maar zien dit hij. Nog groot, dat is nog aan bij. Hij lijkt me geile lijkt zien. Hij groot dat ze me zien. Dat is recht. We gaan naar bij bang. Ja, ik word die niet aan de kamer. Nou, ga maar op, bro. Ja, het is die niet in onkel met zijn maat, dat is niet aan maken. Nou, vraag je verschoning. Ze willen ook wel. Die vraag nog verschoning had hij opgegooid en moeten zien. Ja, dat zijn regelen gaan het schoonmaken, maar wat zien je? Ja, man, je lacht me wel, mister kan gelachen. Wat ik dit opstaan zie. Ja, is de kier, bro. Ja, krijg ik samen. Ik draai. Nou, we kijken aan elkaar te zien. Ik kijk niet, die kan ik gaan zien. Ik word het. Oh ja, bro. Ik lach, ik wil niet lachen, man. Als je nou, ja, als je weer gedacht, maar ja, was hier, bro. Ja, mister kan gelachen. Ik denk maar, man, die segment toe gaan, wat is nou die jokes lees, die. Ja, Facebook memes op de day. Dit is een van die goede wat ons nou elke keer gaan doen zo op die show. En oh ja, ik wil veel vragen. Daar mensen toe gaan nog kunnen live hebben, joh. Dan doen live weer ook. Oh, zo ja. Ons gaan. Dit kan je niet zo ja zo. Ja, maar dingen is dus bijgestuurd. Ja, dat moet. Ja, oké. Zo onze 6, wat is die? 4, 6. Ja, zo'n trend 5 of 6 het ons. Maar voor ons aan naartoe gaan, het is een beetje laat. Ja. Maar dan, wat zullen gedachten worden? Voor vandaagse generatie. Ja, en dan. Jong? Kijk, wat ik kan zien, vandaagse generation is een beetje anders. Was een beetje anders. Ik bedoel maar als onze generation. Hij heeft ons daarom geleerd van responsibilities en alles zoals hij zien. Kaart gespeeld, ja, kaart gespeeld, dat is geslacht.
Die generation van vandaag, hulle raak te gauw groot. Ako, Nana, alsjeblieft, als je op iemand is, klim af. Als hij ay grap los om te kan. Baie belangrik. Maar vandaag zou mensen weer rollen, waarin ze bijvoorbeeld zwanger raken. Wanneer laat je het nog een antigus was zwanger. Hoe verstaan je? Yo, nee, brother. Of laat ik nou sê, soos iemand in hulle 20's. Ek kry nie baie meisies nou in hulle 20's. Bro, is 14, 16 jaar. Is 14? Hulle raak niet op jou, hulle raak Ek niet bedoel maar net, kinders maak nou kinders. Kijk, ik wil nou niet. Maar hoe is dat zien? Ja, kijk, ik gooi nou niet, like, Gooi rook. ja, petrol beviri zien, maar, ik wil net, zoals, Ramit ik ja, we gaan het aan doen. Oké, nee, never mind, dat man. Kijk, nee, maar je ding is net, nee, zoals, als maak een voorbeeld, zoals Jody en Joel. Nee, ik maak net een voorbeeld. Nee man, ik haal niet, ik zeg maar man. Zoals kijk, ik zat zien als je nou, like zwanger geraakt of zo nee. Like ik was, allemaal maak fouten nee. Ja, misschien was hij lief voor die bron. Ja, zien ze of ze je nou, of hij dat nog gevoel. Alles gereed. Ja, alles gereed voor het nee. Maar mijn ding is nee. Zij kan niet zien, het is gereed voor een kind nee. Het is nog geen financieel, dus dat je wil verstaan. Ja, en je hebt je toekomst beplan voor je kind voor. Ja, als oké, ik kan het zo te bouwen zijn. Van mij voelt het zo, ze vatten leven weg. Maar als je kan krijgen, dan moet je net zeker maken, like ze kan voor je kind zorgen. Ze kan man staan voor je kind. Het is klaar of je kan. Ja, en je kan gaan nooit zijn beste leven weer als je altijd nog moet. Toen naar gaan zien ze gaan lastig voor kinderen. Ja, van die visualisatie. Anders jou kan aan een van die dagen moet je veel kunnen zorgen. Ja, ik voel me net maar like ze moet verantwoordelijkheid nemen voor de acties man. Ja, maar als die goed voelen, is groot. Nee man, ons kan maar net raden man. Ons kan maar net raden. Ja, like. En moet niet makkelijk groepsdruk je druk om een kind te maken. Nou niet alleen specifiek uit, weet niet, maar die vrouwen mensen gaan dus vaak niet zo bij status. Zie je, die komen mensen zoeken niet ooit. Ja. Nou, als hij mensen, dan misschien dan wordt ons alle guys nog gebleven. Ja. Dan moet je reageren. Als je lijst specifiek is altijd die man. Gaan we ooit we gaan uitroep. Nee, Alois is ook wonder, zit om met het Ja, als je het nou maak net een voorbeeld. Moet niet aanmaken voor algemeen verstaan. Hij is bij slecht eigenlijk. En hij heeft nog net één type gepronoven, je alle types. Alle types is hetzelfde. En hij is allemaal gehad. Lijkt het ons allemaal gehad. Ja, die zijn moeten ze allemaal gehad. Ik weet ons dilemma. Maar ik bedoel me nou niet. Nee, bro. Nee, het is geen mogelijkheid. Je moet zo praten van, wat nou is spoken? Ja. Maar ons kan het gewoon doen naar die minuut. Zie je net om. Maar anyway, ja. Kijk je, zo. We gaan het. Zo, ik heb een paar memes hier zo. Nee? Dat is Facebook memes. Ja, zo. Ik ga het lezen en dan ga ik ons basic niet reactions geven wat zien. Als net basic om. Zo. Ja. Hier is hier. Moet ik naam lezen en dan die joke of niet meer die joke lezen? Oké, lees die joke en dan lees je. Ik kan dus die joke zeggen dat zit. Nou, die moest niet meer. Oké. Ja. Oké, Drago Liars, ne? Zie. Leer een beetje op de was voor jezelf vrij. Over kies op lekker te stuk. Als baie mensen van bro, ang graad 12 ayaw, bro, die gaan sa klas. Pino specific daar naam kom. Maar ik kan het pa minus preferit. Interessant me bro. Hoe krijg je dat terug? Hoe krijg je dat terug? Oké, maar ons boven bij een stukje van die stuk. Die slechtste ding waar je kan overkomen uit die vertikoming is moeg. En je klam een tekst in waar je net plaaier. Het klap. Kijk, dat al één keer voorgekomen bro. Ik was die dag moe geweest. Ik kom met JFC dat ik dit. En wij me bro. Stier me naar niet. Dat was nog een avans aan me bro. Hij slaat achter. Hij slaat zo in die smaak. Die smaak ook uit het. Ja, maar als ik het is zit in de klap.
Nee. Yo, Next week dan clubbart. of even als je misschien nog dansen in de club mee, bro. En dan kom je dansen, misschien nog iemand die zegt, pof. Wala komparadi ang zulay. Bro, yan ang mati like ni. As een monster, ja, zo kilibak is. Maar hij is goed wat as wat noem je dat nog weer man? Prioriteit. Ja, as prioriteit man. Zo hij zien man, zo hij zit iets zo zien. Oké, zo. En als je zo geen rollen of dan pas de bereis. Ja, kijk al hier zo kom maar Ja. Krijg zo krijg het toch man. Van joh, mijn bro is. Ral no yung mon mi bro. Joh. Ja, so wat Altijd die mensen die wat zijn monster met altijd welkom. Ay, I was like, nakang. Kaya hij is als die jazz. Just. Nee, bro. Oké, wat next one? Byron maakt Hubert scène. Oké, Whites, ne? Excuse me, you still go my shoes. College. Hallo? Schoenen trappen sa moers. Maar bro, Wat? I-drop yung marshmallows. Brada, as iemand kijk, eerst is dan als nooit wanneer ze die oude schoenen aan het zien. Als altijd wanneer ze kijk je dit net al vader trappen Inus mi bro, as atri vatik is in soilopers. Meer op dat trapje. Kijk, er is asfalt naar Nee, kaya tali op iemand sa schoenen getrouwen. Ik zei €8. Mijn eerste dag na aan. Ik trap ook bro sa soilopers. Ik is kort man nou kijk ik zo. Ik zei, yo, sorry me bro, ik ga niet weer. Yo, bang was ik kaya. Yo, bang. Brada, ze weet wat kom uit dit bro. Yo, als Kaya namin na scene is dahil sa muziek. Kijk, je kan ook zien als iemand mo na hij weet van puta die gaan aardig Nou, ik zou hem ik zou zwak gekomen. Want is niet bro, de eerste dag. Die was zo op respect zwart. Hier komt Zit al faster je bang, zwart, al taffy streep voor hem zo. Toen ze die mensen denken af je. Maar ik zei, nee, moet dan maar gewoon toe afbak, zei man, nee man, maak niet zo. Nee, zo was nee, Oké, hierbij college jokes non-stop. Zeker ja, nou luister niet man. Wat is jou zo geroerd? Dat is gewoon die TV achter zit om koffie te proeven. Waarom lees je nog weer? Ik ga niet liggen. Wat is jou zo geroerd? Dat is gewoon die TV achter zit om koffie te proeven. Nee, daarom nog zo. Oh, wait. Ze hebben iemand praat bij je zie. Nou, die obo asem net om te worden zie. Ik kan obo asem halen te worden propia. Om te worden bro. Like so you, what it you Bro, bro. Simon die superpowers sa die garukas. Ano we guys so fine worry. Het ging door alles toe. Alles op een tijd. Yo, ons gepraat van, ik het 1 keer. Dan krijg je ons aan die touw nou graag. Ons is geweer uit te zien. Shout-out Ozzy. Shout-out die wat nog betalen zo niet. Maar anyway, ja. Ik ga naar dit dan, dus ik krijg dit paar ons aan die touw. Ons het kaas en zo. Trek zo wans en een kap. Ja, ons. Shout-out cheese. Geroek gewoon weinig. Maar ja, je gaat naar die winkel, nou is kopje nog eens. Wat zo rakkie mee bro, 1, 2, 3. Yo, skobay kaas mee. Kaas, full zo ik is in de besmoeim na idag mee bro. Ik worry ijskaas de klebaar mee bro. Die hoor alles. Ik hoor alles mee bro. Yo, ik was hard geroeg idag. Nee maar ik kaas mee geskobay idag. Die was hard geroeg. Anyway, shout out to the ayas. Hou het zo many kaas, ons fok me na ina. Ja, nee. Oké. Next one. Oh ja. Ik was... Ik was daar. Niet lachen mee. Nee, maar dat is vaak waar ik het zo free zie, nou. Oké. Hier in de laagzoekplaats bijvoorbeeld iemand gezeten. Ik was zo droog gisteren aan. Die politie had iemand afgetrekt op je TV. Dus zit ik met bier onder de bank. En dan post hij. Die mensen doen
Nee, bro, op het Steek weg, brother. Steek weg, kijk, ik ga het maar naar je noemen, bro. Ik ga het maar naar je noemen. Hij is ernstig, kijk, die was Ja, ernstig. kijk, gewoon. hij Hij is is voor erg gewoon zo bier. Nee, hij... Alcohol niet. Kijk, ja. Man, gaan 1 keer ook dingen, zus. Jeeves door ons. Maar we gaan ook 1 keer Jeeves doen. Lekker drank zingen. Ik weet die kingelen van Nel doen. Nel doen. Ik ken wel niet doen. Nel doen wat zo'n Pieter. Nee, die vlak. Oh, ja, Nel doen die vlak. Sandap. Oh, ja. Zingen, ja. Gaan ons Jeeves door 1 keer, joh. Het is allemaal lekker drank, man. Nel rijdt hij uit licensie zingen. Nou, hier ben ik terug. We zijn niet zo bij alle klaps en die tagen zijn Jeeves zingen. Ja, we niet terugkomen Rijn, doe je roeilig en hij trek mijn badsons af, bro, ja. En hij ziet drang aan voor bij Piet, hij heeft een man, ook in een pakzak aan voor, hij heeft luister man, 12, shout-out 12, hij heeft dus het ook in een pakzak zien, hij nam het net gedropt van hij weer, hij zei jongens, ik ook in een pakzak, en in het salut. Die wat samen heeft zingen, wat, ja. Ja, trekken ons af en wat. Ik weet niet waar de Pieter Liemen hij drank doen. Hij nog uit hij verhaal op Korsabakje gaat zien. Hij dranken daarvoor. Verder zei hij man trekken ons af en wat. Zei hij man, sorry dranken onder die karren, onder die bakje nu bro. Ik maak wat scream, dat zie ik. Ja, hij was van dat bro, ik weet het, hij was zo van nog weer. Ik denk dat nog rezen, ik ga nooit dranken. Die was niks iets Hij was in laatste keer. Hij ernstig als Karel bro. En Neldo is ook lekker. Hij zet je phone op silent zingen, dat is ook een nummer van die toppie. Oh, die Tanya Brees. Bel. Hij mag hoor niks hiervoor. Hij heeft vrij mensen komen lezen. Ja, dat is de spook gezien. Dat je gevraagd was spook, gevraagd was spook. Het enige van zo'n like spook encounters gaat. Of paranormal way. Het heeft een historie gezegd. Wat? Nee, reactie gezegd. Wanneer was het? Ja? Maandag. Ja, maandag toen was vastgedrukt. Ik heb het nog nooit meer bro. Nee, Ik heb nog een Owens. praat wat ook al gezien. Ik voel ook wel jealous van mij bro. Voor ik. Hij zegt voor de vastgedrukt. Hoe zie je Kijk, ik had toen ernstig encounters mannen. Ja, Owens, kijk. Jij kon dat niet. Ik was zeker zo 6 zie je misschien. Want ze zien die andere kamers niet. Nou, mijn maal komt, mijn baas zo mee komt oorleden, dat zien die. Hij komt blauw haar zien die. Nou, komt blauw wel maar haar in goed en dat is nog niet lekker man. Allemaal is nog praat en wat zien die. Oh maar kosa bana, allemaal is ik dus niet. Nee? Ja, het is nog klein denk ik. Nou, ons allemaal bana zingen wat. Was recht. Nou, ja, het was ernstig die man. Zoals ik me wakker man. Ja, dat was oké. Want als je weet, ik kon dood die van hij dit hebben, maar dat is ernstig gedaan ding. Nou, praten ze van wat nou. Ik kon dood aanzien. Nou ga ik jou met mijn kop onder die conveyorsen. Op, af, zien. Ja, ik kan hier lang was niet. Ik kan niet onder die conveyorsen die er van die bitch niet. Oh, als dat wat jou die zei maar. Ja, kijk. Zeg nou, ik zie die punt van die bitch. Dan krijg ik onder de conveyorsen op die andere punt van die bitch niet. Dan sta ik op, dan krijg ik zei jou dit zien. Ja, maar ze een dom topje uit het, maar anyway. Nou voel ik zo toch wel een creepje niet. Iets trekken me man. En dan krijg ik zo te gevoel. Nou, waar ik schiet het afzien zie. Als je recht, dan gaan slaan die aanzien. Man, ik wil gewoon nog aan de staan op me bro. Nou, kijk eens, mijn maand doen niet meer dat te zien. Zie je dat uit dit dan doen niet. Als het me gaat zien, nog lijn, ik weet niet meer wat zien. Nou, die ochtend I mean. Nou sta ik op, zie je. Niet opstaan, ik leer nog. Ik schrik wakker, zie je. Nou, ik leer met mijn kop naar die muurse kant, zie je. Maar ik draai om. Er staat een zwart ding voor me, bro. Een zwart ding, zoals die jacket. Apa zo'n schade weer? Zoals een schade weer. Maar het is amper zoals... Ze kunnen een gezicht zien in die schade, man. Nou, we staan hier. Zie je zoals om een labby bed, ne. Hij denkt staan voor me. Direct voor me, zie je. Nou, ik leer nog zo, ne. Maar elke keer als ik me omdraai, dan zie ik die dingen voor me, zie je. Brada, ik heb mijn broeken aan. Je vries. Kan je nou? Hij leek zo
moest kijken zien, had mijn oog net kunnen kijken zien. Maar hij lang staan in mijn bro. Hij hele dag had ik opgestaan in mijn bro. Dus dat is leden eigenlijk, toen wij staan. Niet opgestaan. Ik heb die opgestaan. Ook al lezen toen wij broer was. Mijn bro is gewoon waarheid. Ik denk Zeggen dat ik nog een koeien die broer houdt. En zaad die doen met mijn bro. Zie je? Mijn broer heeft kijk, ik vraag, kijk, mijn maat vraagt. Hij eerste 4 jaar na, ik heb mijn maat Nou, nee, mijn maat doen nog niet. Die vraagt hoe, en toen ik was, toen ik een graad, wat is hij, graad 4 kom. Toen vraag ik mijn maat, en toen zei hij wat, 2 dagen geleden. Ja, zo'n dood. Toen zei ik, nee, iets gezien staan, dus hij zei, niks gezien staan, maar ik had gezien, die staan iets voor me, bro. Een man vergeet, ze kunnen ik zelfs zo veel gezien. En die andere was, mijn oma had ze zien. Nou, ze hebben oma te groot is niet. Dat is mijn oma te groot is, upstairs, zitkamer, the works, alles zien. Nou, was dat samen zo? Maar anyway, ik ga weer aan het waar je zien. Nou, ik kan Israël. Nou, ze moeten achter gebleven zien. Ze Israël aan die kant gebleven. Toen zei ze, nou, als in naar achter gezien en ze moesten nog. Die mijn is groot deze voor zien. Nou, ik kan Israël gaan slapen met mijn oma alles zien. Ik kan Israël zo'n train 6 graad 6 uit. Ik kan graad 6 uit. Israël zo'n train voor. Graad 3 jaar rond, 3 2 denk ik. Dan slapen we zien. Met oma. Nou, slapen we ons in de kamer langs mijn oma zijn kamer zien. Dat is lekker groot kamer. Hij heeft ons nu nog Minecraft en hij goed te zien. Later in de nacht, mijn bro. Hij heeft. Toen hebben we nog, in mensen zitten hier, dus nog 3 uur, dat we het zien. Nou, we spelen tot 2 uur kanten toe wat. Zien je? Kijk, mijn bro is middernacht. Mijn bro. Kijk, het is een groot kamer. Je ziet bed, ne? En zie nog, is een TV, er is nog space rondom, mijn bro, zie je? En er is een lang gang van hem. Je weet wat die was? Er is een lang gang, mijn bro. Je praat van, hij gaat nog van die kamer af, ne? Tot bij upstairs, abo. Dat is zeker een stuk van. Dat is langer als die gang hier bij ons. Zie je? We gaan kijken naar welke lezen we gaan. We klaar spelen wat we zien. Ik ga in de toilet toe zien. Ik pie nooit toilet in die gang zien. Ik zei pie, gaan terug in de kamer zien. Maak me oor toe, ik draai nog slaap zien. En ik weet 3 klok, die wordt oude kast zien. Ik kom slaap hoor uit. Ja, toen kom ik goed uit wat. Zeg recht, mijn bro, ik word van die upstairs hoor ik. Wat is ongeleden? En die gang af. Bij die kombuis, bij die badkamer, bij die zitkamer. Toen voor ons dier, die staan stel voor ons dier. Nee, die voetstappen staan stel voor ons dier. Kijk je mijn hart klop, ik zweet. Hey brother, ik zie even zo kreeg warm, Hollander in Dubai. Ik kreeg warm in mijn peers. Als wat fles, dus ik wil niet omkijken. En ik weet dat het gebeurt uit. Toen ik hier omkijken, ik wil niet omkijken in mijn brug. Maar dat, in die kamer. Nou, ik druk mijn kop en ik kom beren zien. Ik word in die kamer. Als we nog mat zien, want je hoort hij als je zo trap loop al op alle mijn bed. Stop je bij Israël langs zien. Loop weer terug. Kruk, staan niet bij mij. Ik heb me dat voetstappen nader en zo komt. Staan niet bij mij. Mijn bro, ik heb mijn hart klopt. Ik zweet niet bro. Ik zei die onze vader, mijn bro. Kijk je, brother, ik zei even zo, ik kreeg warm, het kookt mijn bro. Hij gaan die voetstappen weer uit. Ga op in die gang zien. Volgende ochtend. Ik ga naar mijn oma laten zien. Kijk, nou, ik kom uit man, ik is nog. Vrees bevangen man, zien ze. PTSD, post-traumatic stress. Ja, wat zien ze? Ik ga naar mijn oma laten zien. Vlaver, nee, ik is gisteraan voetstappen gehoord, zien ze. Alla wijs mee. Nou, ik heb gisteraan voetstappen gehoord, zien ze. Alla wijs mee. Nee man. As een lapaan, hè. But once in a while, kom check-ups doen en iets. Papa voor leaders. Kom check-ups doen en iets, bro. Hij jelle 2 jaar rond, hoe je geslagen aan. Ik zeg, boy. Ik zeg, wat check-ups op mij? Nee, maar check-up op moest ik moest wel right. Moest check-ups op mij. Hoe ga je niet aan de kamer en hoe kom je? Bro, ken je zo niet bestaan? We zijn voor zo'n ik kon lopen te staan en nu zie jij, boy. Strangers. Het gaat aan die bro, ja, maar het geklopt bij dag. Mijn oma zei, nee. Ik ben net check-ups over willen komen doen. In zo'n geval zie je mensen dat die Psalm 23 uit die Bijbel iets hier. En dan voor een feest. Maar ja, ik weet nog niet. Als ik hoe zie, mijn hart geklopt bij dag. Ja, mijn oma is mijn hart geklopt mee, bro. Oh ja, mijn bro. Wat was jouw experience nog?
United, no? United, ja, Hoe jij nu dat experience? En dan nog eens zoiets experience. Ken ik wel ook in. Mana kijk, als hij een hij oomblik niet, voel je niet. Het is fris bevangen man, die fris. Kan is amper zo. Ik weet niet wat is. En mind you, nee, ik was nooit te groot believer oor spoken en goed te zien die, maar toen hij in kant heeft die huis. Bon. Toen gaan ze via Hana, toen we gaan. Nou, mind you, Ezra is vast in slaap niet bro. Ja, man kan slapen. Ja, men is vast in slaap, het is wakker met nog waar goed. Ik ga rijden, ik vries uit van is amper zo. Ja, dat samen je gebeurt zien die. Dan gebeurt het weer Jezus. Ja, wie van die misschien horror movies kijkt, laat je niet aan. Ja. Dan zou ik kan soms ook gebeuren als je gaat leren. Ja, maar Nee, maar hij toen maar nog klein was hij horror movies vital. Kijk, nog 10 jaar zo. Horror movies doen het. Ja, bro. Dat is niet zo in ik denk ook deel van het als ons nog groter raken, dat zien die. Nee, maar besides that, ik zal hem kijken even met mijn siblings hebben en zo'n lekker horror movie kijken en zij niet zo scary voor hen. Alleen we zaten ik kom zoals al movie wat nog rare maar nog like I weet niet skrik gemaakt niet bang gemaakt het was. Ik kon nou toe de nana ik kom en serieus hij was nog In Conjuring. ja, nee, maar hij waren mensen zo aan hij boemen met bro. Brother. Die jullie is de child's play met bro. Hij is zo alleen, hij denkt Brother. Ik vat hem nou goed niet. Maar die jullie is de child's play toen maar nog klein geweest. Nee, hij was zo. Wat zo'n horror movie is scary en van mezelf. Van Freddy Krueger in Chucky. Ja. Hij bro, dat is ook de wereld. Chucky, hij bro. Do you wanna play? Ik praat nog eens zo'n Chucky. Mensen lachen me bro, ik lach me stuk aan. Shout out to Chucky. Ja. Ouwens, dan is het lijst maar genoeg van dag of. Ja. Dat is maar. Ja. Als gaan maar die episode in. Maar er is dan bij ons erbij ook te gepraat. Was het alles gepraat? Misschien gebeld. Hello? Yeah, I called you, but look, I'm on my way home now, so I'll call you Dat ik ook when I weer get back. I just want to tell you that. Come on. Bedoel je zo? Ja. Ouwens, gewoon zo wat dan is het nog gedropt hè. Ik wil het zeggen, hoor het wordt niet. Het was nou een nummer gedropt. Papa, Wie de fuck is hij? Hij gedropt. Shout out to Fonzo. Wat is de lyrics voor een nummer man? Obviously die man was nog specifieke lyrics ook maar zo aan gezet zien. Ja. En wel zo ja. Lyrics voor specifieke mensen. Ja. Als je wel weer pas nog wie zijn. Ja, ik kan je niet actually geduld niet gaan dan nog. Of geen samen met geduld gaan de directe duistrekkers. Was nog voor die zien wat om ons nou. Ja, maar hij heeft gepost nou gisteren. Hij smaakt de strik bro, maar als je nog niet. Ja. Ik voel uit dat strik van Maya. Ik een naam brother. Ja, strik. Ik voel van Maya. Ja, ik voel het. Ik denk aan mijn klaskamp goeie als eerste zo. En wat was het nou weer voor hij dankzij was hij altijd Wait, volg me ik zie was hij altijd fit. Ja. Ons wel eens. So, ons neem aan. Ons niet aan graven man. Ons neem aan, Ja. het is nou voor zijn X, en zijn X baie goed. Als die mensen, waar die man gemotiveerd Dat is. is Maya man. Dat is Maya. Maar ja, anyway. Ja. Maar ja, anyway. Maar kijk, een honesty niet. Hij doet daar een goede job in. Ja, van mij nou, hij is de nummer om in een rap game te komen. Nee, kijk, hij is goed, hij views en die views en alles. Nee, kijk, hij is crazy. Je maakt amper een Ziggy entrance. Ja. Maar ja, hij was dat voor vandaag. Mensen, stay tuned, stay cool always, ne? En van die mannen zijn kant Fuck man, hij ons komt weer terug naar de banger. Ja, ons is aan het en ja, hij was episode aan het Weer. episode en ons is out, dank je.